en daar binnen we dan. En daar ben ze weer. De scootjes van ons Friese Heidelaan. Alle viertje en op een richtje in één keer. En wordt je dat schijf. Van Leeuwarden en dan Jouweren. Maar Jouweren die ligt Wat een geweldig gezicht. Van Leeuwarden. En Sneek denkt van ja, ik kan op dit Dit is nou echt weer scootjes. Maar ik kan dat niet. Want ik zie ook het scootje van Maar de kop in. Dus ik kan er niet. Dit is leuk, dit is mooi, dit is mooi. Wat voor windkracht is het, Loekie? Ik tref je Loekie. Ja, Boffie. Ah, Loekie. Oh, ik zet hier even iets minder close op. Dat is wel windkracht 4. Windkracht 4. Ja, Ja, dat is wel, dat is toch wel aardig. Ja, mooi man. Zul ik naar hier omgaan? Ja, dan beleef je ook nog wat. Ja, dat is niet. Wat een mooi gezicht. Ik ben er weer helemaal rol van. Het is er maar